vragen, dan maken we een preutje. Ja, ik doe wat soms nou even door het plein heen te crossen. Nou, dus kijken of er in velden nog verhalen te vinden zien. Ja, je gaat altijd rond, hè. Sneller dan de krant. Kijk. En wat is het verhaal dat op dit moment rondgiert in velden? Weet ik net. Oh. Weet ik net. Maar je woont heen of door? Ik woon door. Oké. Nee, omdat je met een buurman mee... Ja, ik kwam net even langs tot ik, weet het, de container weer achter had staan. Die moet je nou terugzetten. Dus, en zodoende kwamen we even langs. Maar de buurman moet je ook een container terugzetten? Ja, dat doet dan af en toe. Oh. En waarom doet hij dat? Omdat je niet toeziet dan? Nou, normaal zit het de vrachtwagen. Maar ik heb nog andere dingen die vertellen dat Italië zoenen gewoon. Of niet op camera. Oh. Dus, en ook niet op geluid. Maar zien dat vrolijke dingen of minder vrolijke Dat dingen? zijn minder vrolijke dingen. Oh. Dus, en daarom dat dan af en toe de bak terugzetten. Ja, ja. Dus, ja, en verder is het hier rustig aan hier op het plein, hè. Maar dan zit ze normaal op de vrachtwagen? Ja, Maar nou niet? nee. Dus, Heeft dat iets met gezondheid te maken? ja. Ah, oké. Hey, maar is het de bedoeling dat ze wanneer op de vrachtwagen terug hier is? Ja, volgende week. Of begin maart. Oké. En reizen internationaal? Ja. Bloemen en planten. Waarheen? Nederland, Duitsland. En dan gans Duitsland. Gans Duitsland, dus dan best wel ook wel eens een aantal dagen weg. Nou, de ganse week. Dus, dus gewoon de ganse week weg. Dan ben ik eens benieuwd. Wie bist ik als vrachtwagenchauffeur internationaal de coronatijd doorgekomen? Nou, we hebben gewoon de ganse corona doorgewerkt. En er waren nergens regels, nergens controles. Geen gewoon bij Arnhem de grens over. En vanuit Aalsmeer Laaien, Rijnsburg Laaien. En dan ging ze Arnhem de grens over. En dan knallen ze gewoon naar Pruisen toe. Nergens controles. En de bloemen afleveren, dat is allemaal 's avonds en 's nachts. Allemaal sleutelcode. Of dat is een loopsleutel tussenbij. Kluisjes komen waar de sleutel zit voor de poort binnen te komen. En dan komen ze met mensen in contact. En dan ga je gewoon naar Duitsland door. Oké. Van Evora in Duitsland tot achter Berlijn, zit de Frankfurt en de Oder. Of onder Stuttgart, Basel. Tot onder Kempten, Oostenrijk toe. Ja, gans Duitsland, München erbij. Ja, Kempten, dan best heel wiet. Ja. Hé, maar wie maakt ze het nou als ik in de ganse week bijvoorbeeld weg ben, hè? Ja. Wie maakt ze het onderweg nog een beetje gezellig? Ja. Als ze alleen best. Dat zit in een omgekeerde wereld, hè. Met bloemen en planterieën. Het is allemaal 's middags, 's avonds en 's nachts. 's morgens komt ze liggen en dan ga ze bij de klant blijven staan. Dan kan ze zich douchen. En dan een tas koffie pakken in de kantine. Dat is 50 cent in het potje. En dan klaar. En dat is een lekkere verse bak koffie. Maar is het geen eenzaam bestaan af en toe? Nee. Nee? Nee, Kan het zo goed tegen? ik is er goed tegen. Dat is alles bezig, dat is de telefoon bezig, de computer bezig. Dat is een leven als God in Frankrijk. Ja? Een lekker rust. En de vrachtauto zit alles in, tegenwoordig. Net zoals in een luxe auto. Nou ja, volgens mij zien de vrachtwagens waar een magnetron in zit. Dat is de gemiddelde luxewagen heeft dat niet. Nee, maar ik bedoel, qua radio of iets, vroeger had ze nog de oude analoge radio. Of radio CD, DVD. Ja. Tegenwoordig is alles, nee, radio, navigatie, alles. Ja, en die zijn vrij. Krijg je de telefoon op door. Google Maps zit erop. Krijg je de telefoon op doorlussen en is alles van de telefoon op de radio zitten. Ja. Ja. Een huisje op wielen eigenlijk. Ja. En er zit omvormer in van 24 volt naar 220 toe. Dus je kan zo ook gewoon koffiezetapparaat erin zetten. En dan is de koffie erin. Of die de magnetron erin. En probeer ze dan ook nog wel een beetje gezond te eten? Oh jawel. Ja? Ik heb collega's erbij. Die deden in Aalsmeer een combi magnetron erin zetten. Deze een kiep erin spannen.
En dan als ze in Aalsmeer weg gingen rijden, zaten ze hem op grillen neer. En een paar uur later was de kip klaar. Dat is echt gebeurd. Of dat Ja. gebeurt echt. Ja, Goh. zonder het rijden dan ze gewoon de kip grillen. En dan loopt de vrachtauto op de stroom. En dan de magnetron aan, de combi-magnetron. En onder het rijden dan ze gewoon de kip grillen. En dan een paar uur later stoppen ze op de parkeerplaats. En dan nu ze een keer ping en dan is dat ding klaar. En dan stoppen ze op de eerste parkeerplaats en dan gaan ze de kip uit de route halen. Dan moeten ze toch een rietijdpauze maken. Hè? Van een half uur, of een kwartier, of een half uur, of die 45 minuten Ja. in één stuk. En dan gaan ze lekker de kip opeten. Ja. Dus, Maar de gast gaan de combi-magnetron. ja, bij ons zat er ook erin. Maar ik deed geen kip erin maken. Dus, Ook geen brood bakken of zo. nee, ik had wel het eten van toezoet bij me. Oké. Dus, Maar dan kook ze zelf toe? ja, Oké. Want de wonen ze lien? ja. Ik ben gescheiden. Oké. Dus, gewoon in nou 5 jaar. En gewoon niet goed. Ja. Lekker rustig. Als een kinder? Ja, en één dochter. Oké. En dus, ik ben niet tevreden. Ja. Wie oud is die dochter? 10. 10. Ja. Goed contact mee? Ja. Ja? Ja. Woont ze ook hier in Dorp? Nee, zeer hem. In Zeren. Bij de ezels. Bij de ezels, ja. Een klein ezelinnetje. Ja. Maar hoe doet ze het met die dochter dan? Als ik veel weg ben, doen ze in het weekend of zo? Eindelijk in de 2 weken. En dat is het enigste. Wat doet je dan samen? Nou, gewoon wat samen wat spelen en wat knutselen en wat drinken en wat praten. En dan is het normaal ook thuis, hè. Ja. Dus gewoon een tijd gezellig doorbrengen. Ja. En dan rest klaar. Ja. Dus, en dan gaan ze weer verder. Wat betekent die dochter voor dich? Alles. Hetzelfde als ze zelf kinderen betekent die kind nog alles. Ja. Ja? Kind is gewoon een stuk leven van dich. Giet, wie had ze? Ariana. Ariana. Giet Ariana wel eens mij op de vrachtwagen? Nee, Nee. nee. Want dan is het te lang weg of zo. Ja. Want bij mij is ze gewoon de hele week weg. En zij zit er op school, ja het gaat niet. Nee. En ze zit in een pleeggezin, dus ze zit op mijn jeugdzorg. Oké. En die zeggen, nee, nou ik geloof. Zo sticht dat wel leuk vinden. Ik zie je wel leuk vinden, dus, maar hun halen me tegen. Nou, daar is het tegen, niks. Ja. Ja. Dus gewoon afwachten. Maar het giet wel goed met haar. Ja, Ja. geen klagen. Ik ken beter, maar moest het maar mee doen wat ze is. Ja. Er zijn mensen die hebben het af en toe veel erger. Dus, Zo is het maar net. ja, ja. Dus, Hey, trouwens, die had het net even over die pauzes hè, die ze als vrachtwagenchauffeur heeft. Komt dat af en toe niet enorm slecht goed? Dat ze eigenlijk aan de kant mos gaan staan? nou, weet het. We reden van Aalsmeerroute naar Duitsland toe, richting Wiesbaden, bij de A3, richting Frankfurt. Daar rijden we in het depot. En door die we veel lossen overlaaien. En dan van Nederland doet het tussen 6,5 uur rijden. En dan kan ze halverwege kan ze 2 mogelijkheden door een parkeerplaats net over de grens. En best er 2,5 uur verder. Of die gaat net richting Köln neer, dan zit ze tegen de 4 uur aan. En dan maakt ze pauzes. En ze vaste plekken. Ja, en dan kan ze vaste plekken. Ja. Want we rijden met bloemen en planten met de LZV rijden we. Met 24. Wat betekent dat? LZV, die lange vrachtauto's. Oh, zo. Die lange combinaties. 24 betekent? Ja, 24 meter lang? ja, 24 meter, 24 lang. Goeiedag zeg. Dus was die bloemenboeren overal mee zo rijden met die LZV's. Daar rijden we ook mee. Dus dat is gewoon chill. Ja, chill. Dan moest ze wel kunnen rijden. Ja. En ik kan ze ook niet overal staan. Dus ik kan wel goed doen. Dus, Moest even uitleggen, de kent niet overal staan en dat komt dan goed uit. Waarom?
Ja, dat kan je niet overal staan, want de parkeerplaatsen zijn nog niet toegankelijk. Maar dan is het van dat Kump goed doet, maar dat is Ja. toch eigenlijk een nadeel? Ja, dat is allemaal een nadeel. Maar waarom moet ze anders gaan staan op de vluchtstrook? Ja. Laat zich kapot jagen? Nee. Dus dan ga je gewoon op een grote parkeerplaats staan, op de doorgaande weg van de parkeerplaats. En door maak je die pauze. En dan gaan ze verder. Je kan niet in een parkeervak gaan staan, want dan stikt een aanhanger 7 meter uit. Staat tegen half op de weg. Ik kan me er iets bij voorstellen. Dus, Hey, het wordt leuk om even met die gekletst te hebben. ja, En dat ze maar weer gauw in de gang mogen gaan. ja, door. Hè? Dus, want we zijn koffiebezoek aan het roddelen. Die komen bij dik koffie drinken, hè? Ja. Dat is de gemeente. De gemeente. Oh, en dan Dus, hebben die een goed koffieadres gevonden.